was het ook weer? Jacques was erbij en Jolande. En we liepen het huis uit, 's nachts, naar een dromerig ven. En we hadden onze glazen nog in onze hand met een toverdrank. Een tweedrank. En opeens werd het een driedrank. Want Jolande verrijkte het met 7 kruiden van zwartkop. En onze haren kregen een wonderlijke glans. En Jacques wierp er nog Mon Chéri kersen bij. En we begonnen te zweven in kersenwonderland. En toen voegde de zeikerige stem van Jacques zich ook nog bij mijn eigen slijmgeluid. En toen was er koffie. Cursief. Ach, het begint allemaal zo onschuldig. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Welkom aan boord van onze DC-9 op lijnvlucht naar Rome. De vliegtijd bedraagt 1 uur en 45 minuten en de temperatuur in Rome is 26 graden Celsius. Ik wens u een aangename voortzetting van de reis. Ja. Nee. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. We vliegen op het ogenblik op een hoogte van 10.000 voet. Het weer is fraai en de buitentemperatuur bedraagt min 43 graden Celsius. Op deze lijnvlucht naar Rome had ik u op dit moment graag gezegd dat u rechts onder u de Mont Blanc kon zien liggen. Maar sinds enkele ogenblikken zit er hier een meneer naast me die me iets hards en kouds in de nek heeft geduwd. En verteld heeft dat het toch beter is dat we niet naar Rome vliegen, maar richting Madrid. Hoewel ik deze mening niet geheel en al deel, zult u toch zo aanstonds het Spaanse hoogland onder u voorbij zien glijden. Het is in Madrid prachtig zomerweer en de temperatuur bedraagt 29 graden Celsius. This is your captain speaking. De stad die u zo even onder u voorbij zag gaan, was de hoofdstad van Spanje, Madrid. Dat we daar niet landen komt omdat die meneer, waarover ik u zo even al verteld heb, en bij wie zich nu ook een andere passagier heeft gevoegd, die beschikt over enkele handzame explosieven, omdat die meneer dus bij nader inzien de voorkeur geeft aan bestemming Algiers. Algiers is de hoofdstad van de sinds 1960 onafhankelijke staat Algerije. Het weer in Algiers is bijzonder fraai. De temperatuur bedraagt 31 graden Celsius. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Het weer in Rabat is bijzonder fraai. De grondtemperatuur bedraagt er op dit moment 32 graden Celsius. Rabat heeft een modern goed geoutilleerd vliegveld en Nederland onderhoudt met het Koninkrijk Marokko hartelijke betrekkingen. Tot nu toe. Intussen hoop ik dat u de veiligheidsvoorschriften die zich in de stoelleuning voor u bevinden niet ongelezen hebt gelaten. This is your captain speaking. Aan de horizon ziet u de prachtige grote Atlantische Oceaan die we nu pal westwaarts zullen oversteken, wanneer ik althans de korte inhoud goed weergeef van het gesprek dat ik zo even met mijn beide gasten in deze kleine ruimte heb mogen voeren. Aan het eind daarvan zult u het eiland Cuba zien liggen. Ware het niet dat de actieradius van een DC-9 maximaal 9000 kilometer bedraagt, zodat het zowel voor het toestel als voor uw gezagvoerder toch nog een hele tour zal worden. Het is mij bekend dat u allen een pelgrimsreis ondernam naar Rome en morgenochtend door de paus in audiëntie zou worden ontvangen. Hoewel ik moet aannemen dat deze afspraak niet door kan gaan, meen ik er toch op te mogen wijzen dat de kans nu zeer groot is dat u op korte termijn kennis zult maken met een nog hogere instantie. Ik dank u. Goedemorgen, dit is de VARA met het actualiteitenprogramma. Vanzelfsprekend is een groot gedeelte gewijd aan het sensationele einde op Schiphol van de vliegtuigkaping. Goedemorgen, dit is de AVRO met het actualiteitenprogramma. Vanzelfsprekend is een groot gedeelte gewijd aan het sensationele einde op Schiphol van het vliegtuigkaping. U hoort zo dadelijk een exclusief vragengesprek met de captain dankzij het feit dat onze Vanzelfsprekend is een groot gedeelte gewijd aan het sensationele einde op Schiphol van de vliegtuigkaping. Goedemorgen, dit is de NCRV met het actualiteitenprogramma. Vanzelfsprekend is een groot gedeelte gewijd
gewijd aan het sensationele einde op Schiphol van de vliegtuigkaping. U hoort zo dadelijk een exclusief vraaggesprek met de captain dankzij het feit dat onze verslaggever als eerste ter plekke was. Ook als enige zijn wij erin geslagen een exclusief ooggetuigenverslag op te nemen van de toestand in het vliegtuig. Tot zover het actualiteitsprogramma van de NCRV. In navolging van café De Rode Haan bij de VARA hebben personeelsleden van andere omroepen ook een eigen etablissement in het leven geroepen. Zo heeft de EO... Café Bar Neutje onder Jezus hoede. De VPRO heeft... Zuipcode. En de Tros... Café de Telegraaf. En dan horen we zojuist dat de AVRO, naar aanleiding van de komst van Mies Bouwman, een nieuwe bodega heeft geopend. Mise en bouteille. En dan gaan we nu, samen met een gast, die we met passende aarzeling voor ons programma hebben uitgenodigd. Het is namelijk Norbert Schmelzer. Nog even terug naar die laatste gedenkwaardige avond van 1973. Naar Wim Kan. Weet je wie ik jammer vind dat er niet meer bij is? Die Schmelzer. Dat vond ik zo'n goede Schmelzer. Ja, dat vind ik jammer. Schmelzer was een bekwame man, hoor. Speelde zo prachtig piano. Heeft hij ook gedaan voor de televisie met een heel interview, weet u nog? Was een historisch moment. Man speelt echt mooi piano, hoor. Heeft hij ook nog gezegd op de televisie dat hij had in zijn jeugd heeft hij moeten kiezen tussen de politiek en de muziek. Ik dacht nog, nou... Jawel, Wim Kan, zo gaat dat vaak. Je droomt als jongeman van landsbelang en plicht en taak met hoofdletters en dan. Dan raak je je andere dromen kwijt, je zin voor ander spel. Maar stiekem houd je al die tijd je twijfels, zeg dat wel. Je waagt je op het hellend vlak, je kiest de politiek. Je wordt een tackle in dat vak en verre van ludiek. En nu die tackle buiten staat, zeg ik en plein publiek. Helaas, nu is het veel te laat, veel te laat, veel te laat om te leven van muziek. Jawel, Wim Kan, je hebt gelijk, ik koos misschien te vlug. Maar nu ik weer naar mijn vleugel kijk, nu kan ik niet meer terug. Dat andere mooie podium verdween uit het gezicht. Dat is nu eenmaal het odium dat op zo'n loopbaan ligt. Je waagt je op het hellend vlak, je kiest de politiek. Je wordt een tackle in dat vak en verre van ludiek. En nu die tackle buiten staat, zeg ik en plein publiek. Helaas, nu is het veel te laat, veel te laat, veel te laat om te leven van muziek. Steeds meer politieke partijen laten zich bij het ontwikkelen van hun propagandacampagne adviseren door professionele reclamemakers. De spotjes liggen al klaar. De Partij van de Arbeid. Landgenoten, jullie weten te veel. Daar worden jullie slim van. En ontevreden. Jullie moeten minder gaan weten. Dat is vervelend. Maar wel logisch, hè? De VVD. Oma Harm, tante Haya, Pien, ik ben weer groter gegooid. En dan nu de PPR.
Bas de Gaai Fortman. Een tropische verrassing in Hollandse melkchocolade. Over naar de ARP. Soms vraag ik me wel eens af, Aantjes, geef je ze wel genoeg? Ten slotte de Boerenpartij. Dit zijn de handen van boer Koekoek. Sterke handen met machtige eeltknobbels. Doet u daar wat aan, meneer Koekoek? Aan die handen? Nee, daar doe ik helemaal niks aan. Alleen bak ik ze regelmatig in chroma, daar krijg je lekkere jus van. Pas nu ook is duidelijk geworden waarom bij de kort geleden gehouden verkiezingen in België de uitslagen zo laat bekend konden worden gemaakt. Er hebben zich enige moeilijkheden voorgedaan bij de telling. Gelukkig is daar een geluidsband van bewaard gebleven waarop precies te horen is waar de schoen heeft gewrongen. 4.535.841. 4.535.842. 4.500.000 nondetje. 1, 2, 3, 4, 5. En dan is het nu weer tijd voor de gesproken brief uit Londen van Albert Milhado. Hier is Londen. Luisteraars, het gebeurt me de laatste tijd nogal eens als ik even uit het Westend over ben in Nederland, dat vrienden en kennissen en zakenrelaties mij vragen, wat is er toch aan de hand in Engeland? En dat leek me een goede aanleiding tot een gesproken brief die daarover gaat. Niet iedereen weet misschien dat er hier in Londen kort geleden verkiezingen zijn gehouden. En niet alleen in Londen, maar ook in Liverpool en Manchester, in Brighton en Leeds United, in Glasgow en in Wolverhampton Wanderers. Want het gaat niet goed met Engeland, tot mijn spijt. En toch, als je zo 's avonds rondloopt over Piccadilly Circus en Trafalgar Square en Hyde Park Corner en al die bekende plekjes die ik altijd allemaal zo graag noem omdat dat zo lekker tijd vult, dan denk ik toch, hier wil ik blijven wonen tot elke prijs. En daarom, terwijl ik Big Ben in de verte hoor slaan en de koninklijke standaard weer zie wapperen op Buckingham Palace, tot de volgende keer. Wie heeft toen die oorlog toch ook weer gewonnen? 30 jaar geleden, wie was dat ook weer? Als je werkelijk nog weet hoe die overwinnaar heet, kom meneer, verklaar mij dit raadsel dan een keer. Want het is nergens zo donker, zo triest vanavond en zo koud, als in al die lege straten van de grote stad van Londen, mijn donker Londen, waar ik meer dan ooit van houd. Ach, je zegt natuurlijk, structurele kwalen, een stuk verouderd denken, eigen schuld en zo. En je hebt misschien gelijk, maar het zit me dwars, want kijk naar de verliezers, die stelen nu de show. En het is nergens zo donker, zo triest vanavond en zo koud, als in al die lege straten van de grote stad van Londen, mijn somber Londen, waar ik meer dan ooit van houd.
Ik denk, er is ergens iets dat niet geklopt heeft in die 30 jaren, maar niemand die het weet. Zeker niet de Londenaar met dat oude duimgebaar van het wordt wel beter en moppen bij de vleet. Maar het is nergens zo donker, zo triest vanavond en zo koud, als in al die lege straten van de grote stad van Londen. Mijn trotse Londen, waar ik meer dan ooit van hou. Tot 10:50 vandaag weer Moederswil is wet. Een programma met veel informatie over verschillende beroepen. Vandaag aandacht voor het ziekenvervoer. Samenstelling en presentatie als altijd Mia Smelt. Vandaag, beste luisteraars, zijn in onze beroepenreeks aan de beurt de ambulancebroeders. Die dappere en edelmoedige mannen die dag en nacht de medemens in nood terzijde staan. Wij hebben allemaal wel eens een ongeluk gezien of een zieke uit een huis zien dragen. En ik maak hier in de studio een praatje met broeder Willemsen van de GGD in Amsterdam. Het lijkt me zo leuk voor de luisteraars, meneer Willemsen, om eens te horen hoe u er nou toe gekomen bent om ambulancebroeder te worden. Nou, ik heb altijd graag met grote luxe wagens ongehinderd door de stad. Ik zeg ongehinderd door de stad willen scheuren en dan is de keus klein, hè? Kijk, brandweer is me niet snel genoeg. Politie in zo'n kevertje is me te benauwd. Lijkwagens te langzaam. Nou ja, wat blijft er dan over niet? De ambulance. Wat fijn dan dat u uw hobby heeft kunnen combineren met dat heerlijke gevoel van de mens te kunnen helpen, nietwaar? Nou ja, ik zie het niet anders dan een vraggie, hoor. Kijk, de ene keer is het een zak zout, zou ik maar zeggen. En de andere keer slecht verpakt glaswerk. Heel mooi zoals u dat zo plastisch uitdrukt. Uw werk krijgt daardoor ineens meer relief voor ons allemaal. Ik kan mij ook voorstellen dat u vreselijk schrikt elke keer en gevoelens krijgt van verschrikkelijk en wat zielig en zo. Oh, ben je gek? Nee, ben je belazen. Dat kan je wel ophouden. Je kan niet de potjes staan janken, hè? Je moet het even snel en vakkundig inpakken. U noemt het zelf al, die vakkundigheid. Dat is natuurlijk een hele zware en moeilijke opleiding en een enorme dosis mensenkennis. Ja, licht, je ziet veel in die ogen, hè. Vooral als het nog leeft. Kijk, je hebt erbij, die zien haar eigen moeder in je, hè. En anderen kijken je aan zo van, hodi kimi krasbidi. Nou ja, en als het gil of kreun is... Ik zeg, als het gil of kreun is, dan zet je direct de sirene aan en Veronica. Ja, dus ook een stukje psychologisch inzicht eigenlijk, hè? Om de mens tijdens de rit met muziek al wat rust en vertrouwdheid te geven. Maar nog één vraag, meneer Willemsen. Wat vindt u nou echt het mooiste van uw beroep? De gok, de sensatie, hè? Of je het haalt. Precies, dat lijkt mij ook. Of je het slachtoffer nog op tijd in het ziekenhuis krijgt. Nee, als je door het rode licht heen met vol gas dwars over die kruising peest. En bent u nog nooit bang geweest dat er wat gebeuren zou? Ja, 1 keer, maar toen was ik met mijn eigen auto. Mag ik u even vragen, hoe vindt u dat nou, die 100 kilometer per uur? Oh, lekker hoor, lekker rustig. Alleen laatst moest ik naar Den Bosch, maar toen ik wakker werd zat ik toch al dik achter Eindhoven. Mag ik u ook even vragen hoe u dat vindt, die 100 kilometer per uur? Veilige, hè? Ja. 3 weken geleden bijvoorbeeld, toen reed ik een man aan en die leefde nog. Ja, niet lang meer, maar toch... Maar toch niet dat je zegt ineens dood. Meneer, mag ik u even vragen, hoe vindt u dat nou, die 100 kilometer per uur? Nou, lastig hoor. Amsterdam-Arnhem bijvoorbeeld is precies 100 kilometer, maar ik heb me rot moeten pezen om het precies in een uur te doen.
Ik moest me laatst weer laten keuren, want ik was 40 geworden. En dat vindt de verzekeringsmaatschappij een flinke leeftijd. Je kan je onderbroek er wel bij aan houden, zegt de dokter. Ik denk, wat krijgen we nou dat ik mijn onderbroek er wel bij aan kan houden? Gaat u daar maar in de hoek staan met uw gezicht naar de muur. Zelf ging die dokter in een andere hoek staan waar hij onbehoorlijk tegen me begon te fluisteren. '50. Ik denk, wat maakt hij nou met zijn 50? Ik ben toch 40? Ik fluister dus terug, 40. Maar die dokter IJzeren heinig volhouden, 50. Dat gaat fout, Kees, zeg ik tegen mezelf. Daar heb je niet van terug. Hoor ik opeens 1848. Ik denk, hé, dat is kat in bakkie. Dus ik gelijk eroverheen. Thorbecke, ziet de grondwet. Goed, hè? Maar die dokter Nak, Cero 0,0. Wel, zegt hij, 1672. Ik denk, aha, vader, gaan we die kant op. Daar pak je mij toch mooi niet mee. Dus ik nogal hard, zodat hij het goed kon horen. 1672, einde van het eerste stadhouderloze tijdperk. Rampjaar, oorlog met Frankrijk, Engeland, Münster en Keulen. Het volk is redeloos, radeloos, reddeloos. Johan de Wit wordt door het gepeupel op het groene zootje in Den Haag vermoord. Zomaar zonder horten of stoten komt het eruit. Ik denk, ik ben geslaagd, ik kan door naar de volgende ronde. Mag jij raden wat die dokter zegt? Uw gehoor lijkt me voldoende. Laten we nou eens kijken hoe het met uw gezichtsvermogen staat. Als u even uw linkerhand over uw rechteroog wil leggen... Mos je die aan, roep ik. Weet je wat nou het gek is? Dat ik een verwijsbriefje voor de psychiater heb gekregen. Jopie Zuidema, moeder wacht bij de klantenservice. Joop Zuidema, aan de start komen. Soldaat J. Zuidema bij de wachtcommandant. Johannes P. Zuidema, lokaal 9. Meneer Zuidema, toestel 34. De heer Zuidema, passagier voor New York, inlichtingenbalie. Zuidema, bestuurskamer. De heer Zuidema wordt gevraagd zich zo spoedig mogelijk met de ANWB alarmcentrale in verbinding te stellen. Opa Zuidema, er is bezoek. In deze weer totaal verregende zomer van het jaar Onzes Heren 2023 is het misschien goed om eens terug te denken aan die glorieuze zomers van vroeger. En we doen dat hier in het bejaardentehuis Avondvrede in een gesprek met de hoogbejaarde inwoner Opa Cox. Opa Cox, over welke zomer wou u het hebben? Die van 1973. Dat was me er eentje. Is dat zo? Hoezo? Ja, stel je voor, die zomer die begon zo wat in mei. En dat ging maar door. Je dacht dat er geen einde aan kon komen. U had er een voorgevoel van gehad, is niet? Ja, ik had er al maandenlang naar uitgekeken. We hadden een bar koude winter gehad die eerst maar niet om wou. Maar eindelijk, daar was het dan toch zover. Vertelt u er eens een paar bijzonderheden van, Opa Cox? Nou, om te beginnen, de nachten kort, hè. En de dagen lang, maar dat was eerder voorgekomen, nietwaar? Nee, dit keer wist je dat het anders zou worden, hè? Maar waaraan wist u dat dan? Nou, je had toen bijvoorbeeld dat scherpe, hoge zoomen van een mug. En dan denk je, dat wordt minstens een zomer van een eeuw. En hoe vermaakte u zich? En hoe, meneer? We speelden golf en jeu de boule. En af en toe dreven we met een boot een end op zee. En 's nachts slapen op het strand, hè. Het is jammer dat het overging. Ik slaap alweer jaren met mijn pyjama aan. En dat met die dia's, dat is ook vervelend. Maar Opa Cox, wat is daar dan mee? Nou, daar is niks meer mee. Daar heb ik te lang mee in de regen gezeten. Opa Cox, nog één ding. Kunt u me goed verstaan? Ja. Ik bewonder u dat u dat allemaal nog zo ontzettend goed weet. Ach, wat, ik heb het toen ook zo vaak moeten vertellen.
Goedemiddag, molenaar in het midden des lands. Een groet van een vrouw en weg is de kou. U had in november nog een strenge winter voorspeld, molenaar in het midden des lands. Hoe komt dat die niet is doorgegaan? Ja, dat zat hem in het weer op nieuwjaarsdag. Zoals het oude Veluwse spreekwoord zegt, een buitje op nieuwjaar, vergeet je schaatsen maar. Ah, ja, juist. Ja, daar had ik niet aan gedacht, maar nu de lente. Valt er al iets te voorspellen, molenaar in het midden des lands? Zeker, bij ons in het midden des lands was eergisteren een koekoek te horen. Toen dacht ik meteen aan de Stichtse volkswijsheid. Hoor je de koekoek op 20 maart, dooft dan maar gauw je kolenhaard. Maar bij ons in Hilversum was helemaal geen koekoek te horen. Kijk eens aan, dan krijg ik nog meer gelijk, want de oude zegswijze luidt, blijft de koekoek weg in het gooi, oh wat wordt de lente dan mooi. Maar molenaar in het midden des lands, u baseert uw voorspellingen toch vooral op de gegevens uit het midden des lands? Terecht, u kent toch ook wel dat versje, het weer van thans in het midden des lands is het weer van aanstonds voor ieder van ons. Nou, molenaar uit het midden des lands, dan weten we waar we aan toe zijn. Dank u wel voor dit gezellige onderhoud. Schuilt de zwaluw onder het hout, dan is het met hemelvaart ook niet koud. Ja, prachtig, maar hier zullen we het toch echt bij moeten laten. Een late Pasen, een vroege lijster, dat is jong geluk voor de oude vrijster. En dan is hier een bericht uit de wereld van radio en televisie. Ook Hans van Wilgenburg beschikt tegenwoordig over een automatisch antwoordapparaat. Er zijn al verschillende mensen geweest die hem opbelden en geen verschil hoorden. Ja, u spreekt met Erik Goudstra. Hi Erik, met Annelies. Hi. Zeg, kan je het een beetje kort houden, Annelies? Ik moet zo naar zwemles. Nou, ik heb zelf ook weinig tijd hoor, want ik sta aan het punt om naar paardrijden te gaan. Ik wil eigenlijk vragen of je weer eens bij me komt spelen. Ja, je weet dat ik het altijd leuk vind om bij je te spelen. Alleen morgen dat kan ik niet, want dan moet ik naar judo. En overmorgen heb ik van 4 tot 5 pianoles. Ja, maar dat kan ik ook niet hoor, want ik moet ook nog naar gymnastiek en vrije expressie en vioolles. Ja, ik zit hartstikke vol de eerste dagen. Maar ik wilde eigenlijk een afspraak maken voor over 1,5 week of zo. Denk je dat je me volgende week woensdag ergens tussen kunt plannen? Volgende week woensdag. Even kijken, dan moet ik wel trainen met het schoolvoetbalelftal hoor, van 2 tot 4. En daarna moet ik naar de tandarts om mijn beugel te laten bijstellen. Ik kan je misschien nog hebben van 4:45 tot 6. Schrikt dat? Nee, want dan moet ik naar het verjaardagsfeestje van Jeroen. Verjaardagsfeestje van Jeroen? Oh, dat is waar ook. Daar moet ik ook langs. Oh, jij ook? Ja. Nou, weet je wat? Dan maken we bij Jeroen wel een afspraak. Want nemen we allebei onze agenda mee. Ja, dat is precies het beste wat we kunnen afspreken. Zeg, jij bent geabonneerd op Story. Zie ik dat goed, Truus? Nee, meid, nee, dat zie je niet goed. Ja, maar het ligt daar toch? Ja, dat is een proefnummer. Ik begin er niet aan. Het blad heeft me nou al kapitalen gekost. Nou, zo duur is het toch niet? Nou, dat blad niet. Redelijke prijs voor ons soort mensen. Maar wat staat er in die reclame? Een blad voor mensen die nooit lezen, dat staat er. En jij leest nooit? Nee, ik lees nooit. Nou wou ik dat blad wel hebben, maar ik dacht, oppassen Truus. Lezen kan links zijn voor je ogen als je nooit leest. Stap jij maar eens voor het eerst in een auto. Nou, zo moeilijk is dat toch niet? Nee, dat bedoel ik ook niet, kind. Ik wou weten, ruïneer ik mijn ogen niet met dat lezen van die lettertjes? Ja, op mijn leeftijd kun je met zwaantje maken ook je rug breken. Nou, enfin, ik naar de huisarts, 15 gulden, briefje voor de oogarts. Ik moest in een hoek gaan staan en van zo'n kaart lezen. Ik zeg, dokter, ik lees nooit. Daarom ben ik juist hier. Nou, dan de kinderkaart maar, zegt hij. Ja, ik zag het allemaal wel zo'n beetje hoor. Een huisje, een boompje, een beestje. Enfin, die man kijkt me nog even door een soort van horloge aan en dan zegt hij, u moet een leesbril. Nou, terwijl ik toch nooit lees. Gek, hè? Ja. Ik dacht, misschien heb ik ook wel een tennisarm. Terwijl ik toch nooit getennist heb. Ja. Nou, ik zeg dank u wel, dokter. En hij schrijft een recept, 30 gulden voor mevrouw. Maakt samen 45 gulden. Goed, ik met Henk. En het recept naar de brillenwinkel. En daar ligt dan mijn leesbril, 140 gulden. Nou, dan heb ik toch geen geld meer voor dat blad.
Nou, dan maar niet lezen. Ik heb het nooit gedaan, geen woord. Ja, maar met die bril ben ik toch blij, hoor. Kijk, zo staat hij. Nou, meid, geweldig. Ja, goed staat hij, hè. Ik kan hem alleen niet op straat dan. Ik loop overal tegenop. Want het blijft een leesbril. Logisch, hè? Hoe die scholen vandaag de dag in elkaar zitten, ik begrijp er een donder van, sorry. Nou, ik dacht altijd dat die jongen van mij op de lagere school zat, hè? Mis. Hij zit op de basisschool, begrijp je wel? Basisschool 6e klas. Dus straks in augustus moet hij naar een hogere school. Je wilt er graag wat kennis opdoen, niet? Ik denk, misschien wordt het wel HBS, maar die voetbalclub schijnt niet meer te bestaan. Dat heet nou Atheneum. Gymnasium doet nog wel mee. En dan heb je nog 2 nieuwe ploegen. HAVO, hoger algemeen vormend onderwijs, verkeer, politieagent, vermeewoorder of bankbediende. 2 mooie schone beroepen. En dan heb je nog MAVO, middelbaar algemeen vormend onderwijs. Voor als je wat minder koppie hebt, begrijp je? Maar nou zegt die schoolmeester tegen me dat ik misschien wel te hoog grijp. En dat het beste zou kunnen zijn dat die jongen van mij een typisch LEAO'ertje is. LEAO is lager economisch en administratief onderwijs. Ik vraag wat keer daarmee worden, hij zegt niks. Maar misschien gaat hij daarna wel door naar de MEAO, middelbaar economisch en administratief onderwijs. En wie weet daarna weer naar de HEAO, hoger economisch en administratief onderwijs. Begrijp jij het, begrijp ik het. Fijn, op een zeker moment zegt die schoolmeester weer, dan zet u hem toch maar op de brugklas. Alsof het een auto is die een grote beurt moet krijgen. Dan kan later altijd nog bekeken worden of hij naar de MAVO, HAVO of een Atheneum gaat. En ik zeg, en als hij nou naar een Atheneum gaat, wat dan? Dan moet hij in de 4e klas zeggen wat hij worden wil. En dan wordt er een passend keuzepakket samengesteld. Bijvoorbeeld Nederlandse taal plus Engels plus wiskunde plus geschiedenis plus staatkunde. En dan moet hij dan examen in doen. Hij kan natuurlijk ook nemen Nederlands plus gymnastiek plus tekenen plus boetseren plus bloemschikken plus nottig handwerken. Maar dan is het wel een minimumpakket. Ik zeg, mijn zoon is geen minimumleier, dan haal ik hem net zo lief van de school af. Ik heb een goede zaak, 3 wasseretten, dus kan die gelijk meedraaien. Ja, maar meneer, zegt die schoolmeester, uw zoon blijft tot zijn 16e jaar partieel, ik vind het zelf ook een eng woord, partieel leerplichtig. Dat betekent dat hij toch 2 dagen in de week naar school moet voor AVO, algemeen vormend onderwijs. Ik zeg, nou weet je wat je doet, doe maar gewoon op de MULO. Hilversum. De rage van streaking, het naakt over straat hollen, is nu van Amerika via Europa naar Afrika overgeslagen. En dan vragen we nu weer uw aandacht voor onze uitzending voor de Turkse gastarbeiders. Blech Hassem Smo al Lachim Beacham Ajem Gle Masamke Boven Protese. Nahage Beacham Nachum Salachim Shmeladam Le Bachzima, gevonden voorwerpen. Assamlo Shmechal Bala Assamot Gleze Basmach, gemeentereinigingsdienst. Blechotsam ala Hasafavet, foute boel. Besla ala nog Gastim Necha Bashabi, Waterloopplein. Ziberut na Haratshuracha, Ayut Paraplu. Door het uitbreken van een dodelijk soort mond- en klauwzeer bij de Friese veestapel en de verontreiniging van de Friese meren door duizenden besmette kadavers wordt de provincie bedreigd met een hongersnood die aan honderdduizenden Friezen het leven zal kosten als er niet spoedig een nationale hulpactie wordt opgezet. Reizigers die de provincie nog uit konden komen, zagen op hun weg tientallen verlaten boerderijen en hartverscheurende taferelen. Kleine hoogblonde kinderen met een onnatuurlijk opgezwollen buik en een verwijtend onbegrip in te grote blauwe ogen leunen verstild en soms al levenloos tegen wat een paar maanden geleden nog gezonde ouders waren. De stank van verrottend riet, het hysterische loeien van al dagen niet meer gemolken koeien, maken het eens zo frisse land tot een ondraaglijke nachtmerrie.
Waar het nu al duidelijk is dat er straks van toerisme geen sprake zal zijn, wordt het Friese volk met volledige uitroeiing geconfronteerd als niet binnen enkele dagen een luchtbrug op gang komt met voedsel en medicamenten. Maar daarvoor is zeer veel geld nodig. Dat geld kunt u vanaf nu storten op Giro 9444 ten name van Help Friesland. Doe het alstublieft. Het gaat om onze eigen mensen. Hoor je dat, Kees? Gek, hè? Als het zo'n end van je vandaan is, dan raakt het je gewoon niet. Dames en heren, ook de radioluisteraars zullen voortaan, net als de tv-kijkers, belangrijke momenten uit voetbalwedstrijden in vertrouwde herhaling krijgen. Bij de wedstrijd Feyenoord-Ajax van zondag is het voor het eerst gebeurd. Hier is Theo Komen. Oh, wat een prachtige wedstrijd. Wat een verrukkelijk gevecht. Wat een oogstrelend voetbal hier in Rotterdam. Wat een heerlijkheid, wat een sensatie, wat een show. Nu weer een aanval van Feyenoord op rechts. Ja, oh wat mooi. Ja, Schoenmaker speelt zich vrij. Een magnifieke voorzet van Willem van Hanegem. En oh, Willem schiet in. Goal! Wat een prachtig doelpunt. Ja. Oh. Buitenspel, zegt de scheidsrechter. Ik weet het niet. De herhaling zal het moeten uitwijzen. Ik zal u even vragen voor de herhaling. Misschien kan vanuit Hilversum even dit moment even op langzame wijze weer herhaald worden voor de luisteraars. Nou, heeft u nou gehoord of het buitenspel was, luisteraars? Ik weet het nou nog steeds niet. Daar gaat Schoenmaker weer. Sinds het hoofdkwartier van het Nederlandse elftal in Barcelona is gevestigd, staat de telefoon bij supervisor Rinus Michels niet meer stil. Hallo, met Michels. Hallo, met wie? Wie zegt u? Oh, ja, nou hoor ik het, met meneer Varedonk. Ja, zeg het maar, man, wat zijn de problemen? Ja, u staat met een pompje in uw hand en wat nog meer? Oh, een bal! Juist, ja. En die moet worden opgepompt. Ja, nou, begrijp ik het probleem, meneer Varedonk. Heeft u die bal bij de hand? Mooi. Nou, kijk, ergens in het midden zit een klein gaatje. Zie. Nou, zoek dat nou op. Ja, muy bien. Nou, daar moet u dat pompje insteken en dan wijst het zich vanzelf. Nou, hebben we dat ook weer opgelost, hè? Toch goed dat we telefoon in uw kantoortje hebben neergezet, hè? Is toch makkelijk voor u? Ja, dag meneer Varedonk. Wat? Nee hoor, bel maar als er iets is, hè? Daar ben ik voor. Ja, Michels Aki. Wie zegt u? Ja, meneer Van der Hart. Zeg het maar. Wat? Ja, dat heb ik net tegen de dokter gezegd. Oh, en nou hebben jullie zo hard gepompt dat er een rare punt aan die bal zit. Nee, dat hoort niet. Nee. Volgens mij is die bal lek. Nee, maar een andere en zeg tegen die Varedonk dat hij zich niet zenuwachtig moet maken. Hè? Nee, je belt maar hoor. Dag. Ja, met Michels. Ja, ik hoor het al. Jan van Beveren, ja. Wat hoor ik allemaal voor lawaai op de achtergrond, Jan? Stoort de lijn? Oh, je belt midden in een wedstrijd. Ja. Dat is toch goed dat we een telefoon aan je doel gemonteerd hebben, hè? Wat zeg je nou? Komt er een man met de bal op je doel af? Nou, rustig. Rustig maar, Jan. Rustig. Hoe ver is die nog? 20 meter. Weet je zeker dat het Hulshof niet is? Ja, kijk nou nog eens goed, jongen. Ah, zie je wel, dat dacht ik wel. Nee hoor, dat geeft niks hoor. Soms is Barry onherkenbaar, niet? Als je in nood zit, bel je maar hoor, daar ben ik voor. Ja, dag Jan. Oh, zeg, vergeet niet de telefoon mee te nemen naar het andere doel in de tweede helft, hè? Dag.
Het aantal gedichtenbundels waarin voetballers in poëzie worden vereeuwigd neemt onder leiding van Nico Scheepmaker gestadig toe. We kunnen nu echt niet meer achterblijven. Denkend aan Neeskens. Denkend aan Neeskens zie ik benen als lieren traag door oneindig grasland gaan. Bundels oneindig zwellende spieren als rode pluimen in zijn armen staan. En in de geweldige ruimte daarachter zijn tegenstanders verspreid op het land. Halflinies, spitsen, geknotte stoppers, kermend en kronkelend in één vers verband. Zijn adem gaat zwaar en zijn grommende vloek wordt in Vadrons troostende armen gesmoord. Maar in heel de wereld wordt het blonde gevaarte met zijn eeuwige dampen gevreesd en gehoord. Ja, weet je wat te makken is met die Ajaxiden? Ze hebben te veel dorst en te weinig honger naar de bal. Pas nu begrijpt iedereen waarom de Ajax-spelers bij het betreden van het veld eerst allemaal over de middenlijn moeten lopen. Eindelijk komt de waarheid bovendrijven over Dolce Vita in de meer. Ajax gaat met drank en mooie wijven dagelijks als een dolle gek tekeer. 'S middags zijn ze zogenaamd aan het trainen, maar als Jaap van Praag één tel niet kijkt, wordt er van de kant tussen de benen vlug een flesje never aangereikt. In het doel verstopt achter de palen staan de flessen whisky op een rij. En als Stuit de bal uit het net moet halen, gaat er steeds een hele tijd voorbij. Onze heren vinden met veel smoesjes daarna in het kleedlokaal vertier. Want wat komt sinds kort uit een der douches? Dat kun je wel raden, dat is bier. Ajax is niet meer in toom te houden. Ajax is het met de leven zat. Ajax gaat kapot aan drank en vrouwen. Maar wat een mooie dood is dat. Ajax gaat kapot aan drank en vrouwen. Oh, wat een mooie dood is dat. 'S Avonds komen dan de mooie meiden, als Van Praag al lang naar huis toe is. Daarover hoef ik niet uit te wijden, maar geloof me vrij, het is niet mis. Dat gaat uren zonder onderbreking, tot de heren afgepeigerd zijn. Daarna houdt de ploeg een nabespreking in een nachtclub op het Rembrandtplein. Laat wat dat betreft de klok maar luiden, laat wat dat betreft de klok maar slaan. Want er is niet die ene club in het zuiden die op dit stuk Ajax kan verslaan. En dat stemt Van Praag misschien wel somber, maar de spelers zelf zien het zo niet. Want tot in de stadioncatacombe klinkt er 's nachts dit opgewekte lied. En nou allemaal. Ajax is niet meer in toom te houden. Ajax is het net te leven zat. Ajax gaat kapot aan drank en vrouwen. Maar wat een mooie dood is dat. Ajax gaat kapot aan drank en vrouwen.